Iedereen op school in Sittard wil vandaag alles weten van Eva. En wij natuurlijk ook. Hoe heb je geslapen? Nou, eigenlijk totaal niet. Vertel eens. Nou, ja, ik vond het gewoon nog heel spannend. Dat ik gewonnen had eigenlijk. En dat winnen gisteren in Amsterdam ging zo. Met het onthullen van de nieuwste cover van het weekblad. Hoe blij ben je? Echt super blij. Oh, ik was zo bang en dit soort dingen. Maar uiteindelijk won ik en ik dacht echt, wat gebeurt er met me? Eva wilde met haar figuren timmervrouw Eva Hamerslag en haar Wiskit-zoontje Lex iets maken dat een beetje stoer is en van deze tijd. Sommige mensen hebben een bruinere huid of andere haren, want dat heeft Eva Hamerslag ook. Ik denk dat ieder kind zich wil herkennen in de stripfiguren in Dukstad. En dat Eva en Lex, dat weer heel veel andere kinderen zich daar juist weer in kunnen herkennen. Dus superleuk. Het figuur dat ik heb getekend staat eeuwig in het weekblad. En ik heb een reis naar Disney Parijs in het Disney Hotel gewonnen. Maar wanneer ga je dan naar Disneyland? Weet ik absoluut niet.